Vroeger toen ik hosselde, als iemand te weinig betaalde natuurlijk, dan liet ik aan de ene kant liet twee bodybuilders het straatje in komen. Dan ging ik aan de ene kant mijn nageltjes spijlen met een mesje. Nou, dan gooiden ze de portemonnees naar me toe hier, joh. Nou, we zijn in Amsterdam en niet voor niets, want deze maand bestaat de stad 746 jaar. Er is een hoop gebeurd in die tijd. En wie kan ons daar meer over vertellen? Natuurlijk. Penose Hugo. Oké, Daan. 100. Hoe gaat het? Ja, gaat prachtig. En je wil alles over Amsterdam weten. Nou, ik kan je stukjes vertellen natuurlijk. Wel heel prachtig zijn. Voor de mensen die jou nog niet kennen, even kort, wie ben je? Penose Hugo. Binnenkort komt mijn boek uit. Een documentaire in het voorjaar. Alles komt goed. 100. Oké. Hey, om jou te kunnen verstaan, moeten we jou wel even een zendertje geven. Ja, want die dildo wil ik niet meer in mijn kanus hebben. Ja toch? Flap, flap. Nee, neem maar mee. Dan kunnen we je blijven verstaan. Ik ga niet met een vibrator de hele tijd. Ja, je moet zo niet doen. Wil je er niet voor iets hoger houden? Prachtig, heerlijk eten. Het lijkt wel of ik een vibrator in mijn kanus heb, jongen. Sorry, heb je niet gezien. De microfoon. Ja, dan heb je pech gehad. Denk je dat we hem nog een beetje kunnen wegwerken? Nee, is goed. Beetje in je zak? Ik heb er geen last van. Nee? Al die kabels? Nee. Oké. Okay. Wat is dit? De restauratoren. Daar houdt iedereen van natuurlijk. Dat is een van de oudste torens in Amsterdam. Wat mij ook opvalt, hier hangt hier een beetje een pislucht of zo. Ruik je dat ook? Ja, dat komt omdat hier te veel mensen pissen, want je hebt hier een pisbak staan. Dat is het. Jongen, daar word je doodziek van. Wat een lucht, jongen. Ja. Laten we naar de volgende locatie, want 100. We hebben nog meer. Ja. Waar gaan we heen? De Wallen. Nee, eerst even naar Albert Kuip, toch? Eerst naar Albert Kuip. Even André Hazes. Oké, dat. Flap, flap. Die kant op. Kuip. Albert Kuip. Nou gaan we naar Albert Kuip. Albert Kuip. Ja, het is anders. Ik zeg niet, vroeger was het beter. Maar vroeger dachten de mensen meer aan elkaar. Ja. En dat is, tegenwoordig is het maar ik en de rest kan stikken. Nou, hoe kan het dat mensen jammer. Veel egoïstischer zijn geworden? Nou, vroeger had je allemaal mensen in de buurt die op de mensen letten. Ja. En tegenwoordig let niemand meer op elkaar. Kijk dan! alles hier, joh. Albert Kuip. Alle markten. Oké, dan toppen. 100. Oké, dan. Alles goed met je? 100. Oké, dan. Respect. 100. André, topgozer. Ah, van die man. Ja. Hij heeft echt het levenslied gezongen uit zijn hart. Ja. En dat vind je tegenwoordig niet zo vaak meer. Ja, toch? En hij heeft een hele hoop meegemaakt ook natuurlijk. En het kwam er mooi uit. Ja. Prachtig. Weggozen is het. Hou van deze man. Hazes is niet heel oud geworden, hè? Nee, zielig. Ja. Zielig. Maar ja, weet je, iedereen doet in zijn leven wat hij wil doen. En hij moest natuurlijk een hele hoop werken. Dus hij had een hele hoop energie nodig. Nou, en op een gegeven moment is dat weg. Ja. En helpt niks meer. We gaan nu, zometeen, naar de Wallen. Oké, dan. Dat is jouw buurtje. Ja, natuurlijk. Overal is mijn buurt. Ja, heel Nederland is mijn buurt. Maar de Wallen is waar je natuurlijk bent geboren en getogen. Ja. Daar heb ik het meest verdiend ook. Nee, ik ben nooit naar de hoeren toegegaan, want die deed boodschappen voor ze. Ze stonken heel erg. Ja, dat hele pand stonk. Want hij had toen geen airco, dus dat werkt niet. Dat stonk naar? Ja, naar verschrikkelijke dingen. Ja, toch. Nou, Hugo, we zijn op de Wallen. Ja, mijn buurtje. Jouw 100. Buurtje. Flap. Dit waren allemaal hoerenkasten. Hier in de zijkanten ook. Was van mijn vriend, Ronnie. Ja. En er zijn nu geen hoerenkasten nou meer. Komen hier allemaal kussentjes verkopen en dit en dat en zus en zo. Dat is toch ook leuk, zo'n kussentje in de hand? Ja, wat heb je dan aan? Een hoer heb je wel wat aan. Die kan er kees op zitten. Ja toch? Ik denk dat Haarlem wel blij is dat zij hier burgemeester is, die valse man. Want ze werden, in Haarlem werden ze ook wel moe van dit. Ja. Het is wel een hele goede burgemeester, toch? Nee, geen moeite aan natuurlijk. Ze wil alles weg hebben. Alles wat ze leuk maakt in Amsterdam, dat hebben ze allemaal weggehaald. Laat jullie even een straatje zien. Okay. De Trompettensteeg. En vroeger zat het vol met hoeren. Dus als iemand, vroeger toen ik hosselde, als iemand te weinig betaalde natuurlijk, dan liet ik aan de ene kant twee bodybuilders het straatje in komen. Dan ja. Ik aan de ene kant mijn nageltjes spijlen met een mesje. Nou, dan gooiden ze de portemonnees naar me toe hier, joh. Ja? Ja, en hier waren al die hoerenkasten. Hier, dat, alles is weg. Allemaal leuke, gezellige vrouwen. Alle, kijk, leeg. Zij wil misschien ook wel een einde maken aan alle hoeren, omdat er misschien ook een hoop
illegaliteit mee gepaard gaat. Nee, er is geen illegaliteit. Iedereen betaalt. Nu zitten ze allemaal op kinky.nl. Ze hebben geen intelligentie, ook voor een grote stad. Ze hoort in een dorp. Daar mag ze burgemeester worden, maar niet bij ons. Heb je een idee welk dorp bij haar zou passen? Kutjebroek. 100. Die hoerkas, die brengen klanten. En die cafeetjes brengen ook klanten. Maar nu kan je hier even kijken. Je kan hier een skateboard kopen, volgens mij. Jawel, maar hij heeft dus, je ziet het, hartstikke leeg. Omdat je moet hier de hoeren hebben. Ja. Dan komen klanten en die gaan cadeautjes kopen voor een vrouw die in een hotel zit te wachten of wat dan ook. Ja. 100. Had je hier een informaan op de hoek zitten, had je een hele lange rij ook met mensen, want ze willen allemaal dat een hoer klaar komt. Dus, maar die kwam de hele dag klaar, die vrouw. Niet te geloven, als het zootje klanten, ook weg, allemaal weg. Ja, en dat is een hele mooie vrouw, een kerel die zat altijd aan het tiet. Dat doen we allemaal eigenlijk, maar toen hebben ze die hand afgesneden, hebben ze koper gemaakt. Ze ligt niet daar. Geintje, ja toch. Hartstikke bedankt voor vandaag. 100, respect. En nog even de groeten aan de burgemeester. Nee, ik ben even klaar met jou, burgemeester Valsema. Ga lekker naar Haarlem toe en blijf weg alsjeblieft. Want de mensen van deze buurten willen dat het weer vrolijk en gezellig blijft. Yes. En jij verpest het. 100. Oké, Hugo. Hey, dag Kanjus. Tot ziens, 100. 100. Ga naar mijn scooter. Flap, flap. Flap, flap, krik, krik. Flup, flup. Ha, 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 ha.